We zijn in Jester-Nijkerk en we zijn onderwijs naar de familie Wiersma. Want de man des huizes Sietse die had al jaren MS. Dat is natuurlijk heel vervelend. En vorig jaar mijn oud en nieuwe leider in het ziekenhuis. Dus we hopen toch dat het dit hier wat thuis kan vieren. Maar een paar lekkere olieballen van bakker Eddie de Jong uit Dokkum en de Westereen. Ja, we zullen even zien als ze thuis binnen en dat we ze verrassen kunnen. Spannend. Goeiedag. Mevrouw Wiersma? Ja. Ik krijg een mooie verrassing. Oh, nou wat mooi. Lekker eigenlijk, ziet het eruit. Ja, lekker hè? Ja. Ja, we hebben vernaamd dat, nou ja, jouw man die is ziek. Ja, maar hij krijgt betuurd, jij in het ziekenhuis. Oh, het het ziekenhuis eigenlijk. Ja. En hij is nog weer thuis. Dus Ja. Eerst de thuiskamer, tweede Christdij. dus ik kan als het goed is altijd na thuis vieren. Ja, gelukkig al. Want dat ziet er goed uit. Ja, iemand had jou opjong, die zei van, nou ja, die hier is verteld dat vorig jaar dat jouw man in het ziekenhuis mee had. Nee, klopt dat? Ja, dat klopt. En ik zei van ja, nou hopelijk kan dat dit hier wat thuis vieren. Ja. Maar wat lekkere olieballen erbij. Dat hoop ik. Heb je enig idee? Je man er wel even in komen. Nou, dat kan. Dan rennen we even terug. En waar gaat het best? Ja, heb je enig idee waar dat wezen kan? Nee. Ik heb geen idee. Ik ben Nee. hey. Hilly Seelstra. Oh, Oké. verschrikkelijk, dat smarenvanken. Wat zijn jou? Ik zeg het smarenvanken. Ja. Nou, hartstikke leuk. Wat een leuk idee. Nou, ik zet hem op tafel, hè? Zwier en afding. Ja, hij is wel een beetje zwier. Sure zo'n. Want hoe gaat het nou met jou? Goed. Ja? Zeker. Je in het ziekenhuis lijn en we krijgen we thuis. Ja. Ja. Nou, dat is wel mooi net, om we thuis te werken. Allemachtig. Ja. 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 Ja, en hoe wil je dat dan voor jou? Want ja, je hebt Christen al langer viert zeker. Oh, met kerst ben ik alleen. Nou, ik ben geregeld heen en west bij hem. En dat is hartstikke leuk. Ik ben wel wend heel uit wel vaker in het ziekenhuis. Maar bij mij zit er altijd wel wat van. Ja. Dat komt altijd wel goed. Dus ja, je zei van, nou ja, het is zo, dus wie maakt je er het beste van? Dat is dus het streven, inderdaad. Ja. Nou, dan weet je, ik heb een heel mooi auto samen. Je thuis, maar een lekkere olieballen. Nou, het is geweldig en Jacob en Hilly, hartstikke bedankt. Verrassend dichtbij. RTV